in dialect, in plat. Dat moet toch kennen? Werd over gepraat, werd over gebrainstormd. En onder meer producent Stijn Halfens dacht... ja, op peuters, daar moeten we op gaan inzetten. Die moet je meteen bij de lurven pakken. En dat doe je bijvoorbeeld met de online game Piepenkoek. En je kreeg gisteren een soort rondleiding door dat online spelletje. Pakken we hem er heel even bij, Piepenkoek. Vertel, leg uit, hoe werkt het? Nou ja, Piepenkoek is een online game. Dat wil dus zeggen, het is geen app. Het is niet iets wat je in de App Store of... je hoeft niks te installeren of te downloaden. Het is eigenlijk helemaal online te benaderen. En je kunt spelletjes spelen, filmpjes en kijken en kleurplaten downloaden om te tekenen thuis. Want offline is ook belangrijk, vinden we. En god, als je naar spelletjes gaat, dan hebben we eigenlijk, zoals ik al zei, we proberen iets te maken voor de jongsten. En dus het eerste kennis maken met de taal. En we hebben woordjes, puzzelen en memory. En waarbij eigenlijk woordjes de eerste game die het makkelijkste te spelen is. En in die woordjesgame leren we een aantal woorden aan die we in andere games ook hergebruiken, zeg maar. Moet ik dan echt denken aan niveau aapnoot-mies? Ja, eigenlijk wel. We hebben woorden gekozen die uit een onderzoek ook gedaan zijn van een aantal mensen, Limburgse woorden die belangrijk zijn om te leren aan kinderen. Daar hebben we een basis gepakt uit die woordenlijst. Maar we hebben ook gekeken naar woorden die we zelf ook wel vinden passen bij. We willen hele ongezonde snoepdingen en suikerachtige dingen willen we liever niet gebruiken. Bijvoorbeeld lucifer is iets wat je snel zou zeggen, maar dat vind ik niet passen bij een kind dat heel erg jong is. Dus hebben wij lucifer bijvoorbeeld niet genomen. We hebben geprobeerd woorden uit de belevingswereld te pakken. Daarnaast ook woorden te pakken die homogeniteit binnen Limburg hebben. Zodat we niet een woord pakken wat echt 26 verschillende vertalingen of dialecten kent. Dus daar hebben we geprobeerd naar te kijken. Nou, dus die woordjes hebben we aan de ene kant, aan de andere kant hebben we puzzelen. Dat is eigenlijk al echt al voor een niveautje hoger, voor oudere kinderen. En dan hebben we memory. En bij memory gaan we nu proberen... als je memory helemaal uitspeelt, dan ben je volgens mij heel erg goed als kind. Ja. Dat is wel ingewikkeld. Ja, dat heeft best wel een aantal levels, ja. Dus ik ben ook heel benieuwd hoe de kinderen daar hoe ver ze gaan komen. Nou, zet aan. Dan probeer ik mee te spelen terwijl dat ik met je praat. Dus kijken of ik een beetje kan multitasken. Nou, eens even kijken. Nou, daar gaan we achter komen. Sleep het plaatje naar hetzelfde plaatje. Oh jee. Oké, kijken. Hier zou ik zeggen, gewoon een appel. Oh nee, klokhoes. Kitsch. Ja, daar ga je dus al. Ja, dus dat is heel lastig. En daarom zijn we eigenlijk ook een meertalige game. Hè? Dus wat je merkte net is de uitleg van het spel is al in het Nederlands. En dan heb je vervolgens de woorden. Je zult in Limburg volgens mij altijd die verscheidenheid hebben. Ja. Waar ben je het meeste trots op? Op die verscheidenheid. Eigenlijk, ja. Ik heb toen een klein huppeltje gedaan in mijn studio. Toen we dat ik maak heel lang al programma's in Limburg. En er is altijd natuurlijk... Er zijn altijd de verschillende regio's. Die probeert altijd iets te maken voor iedereen. Maar dat kan nooit. En als we gaan kijken naar dat we iets willen behouden... Of eigenlijk, ja, we willen iets behouden. We willen een taal behouden. Dan moeten we vooral kijken waar we het kwijtraken. En dan moet je concessies doen. En ik hoop oprecht dat we deze goed gemaakt hebben. We hebben er in ieder geval heel veel werk en passie in zitten, zeg maar. En we hebben er goed over nagedacht in ieder geval. En ik hoop dat in ieder geval heel veel mensen daar plezier aan hebben uiteindelijk. Dat is het belangrijkste. Ja. Liefde van Limburg. Dit is L1. I'm afraid of an ending I don't